stop. Thiago Tioga Pass. Tioga Road. Ja. En Vera die moest. Waar is Vera? Daar is Vera. Hallo. Vertel eens iets over de wc's hier. Oh nee, wil ik echt niet. Weet je dat er is gewoon een gat? Ik ben gewoon zo door naartoe gelopen. Er zit gewoon een gat in de grond, zeg maar, met een soort wc-pot eroverheen. Maar het is gewoon één hoop stront eronder. Het is zo vies. Ja, je hoeft niet te kijken. Het is gewoon, je ruikt het. Het is zo smerig. Maar ja, daardoor hebben we wel een beetje honger. Nee, maar ik heb wel honger. Ja, we hebben geen lunch mee, maar we hebben rekening. Waarom kijk je? Nou, het is geen hamburger, maar het is iets. Ik vind het niet zo lekker. Yeah. Kijk, weet je waar we zijn, man? Wat? Kijk dan. 1, 2. Woe! Moet je nog verder? Ik zie helemaal niks. Ik zie helemaal niks. Het is zo ontzettend mooi. Ik heb zoveel groen gezien, maar het is groen in combinatie met steen. Is ook echt heel vet. Het is adembenemend mooi. Het staat opeens bij een meer. We zijn inmiddels uit Yosemite gereden en we reden een stukje over een prachtige snelweg. En toen zagen we ineens een bordje met Mammoth Lakes. Toen dachten we, hé, die hebben we op de kaart hier staan thuis, op de atlas. En we hebben goede dingen over gehoord. Dus we zijn even van de snelweg afgegaan. Gewoon even een kleine detour om hier de natuur te bekijken. Het is rond te lopen hier. En wat ik er nu van zie, vind ik het echt prachtig. Alleen ik word die kwijt, maar die zal wel ergens al op avontuur zijn. Het is altijd een stukje sneller dan ik. Ah ja, kijk eens. Is daar alweer bezig met foto's en filmpjes maken. En wat vind je ervan, spontaan naar de Mammoth Lakes? Ja, ik vind het wel cool, het is wel een mooie... Het is wel koud. Ja, ik heb het ook koud. Ik vind het echt koud. Even een klein inkijkje in hoe wij vloggen. Jordi heeft zijn camera, mijn camera en een mobiel aanstaan. 3. Eigenlijk hadden we de GoPro er ook nog bij moeten zetten, gewoon omdat het kan. Ja. En dan zien we de zon achter de berg gaan. Oh, dat is mijn vinger, het is niet de zon. Woe. Nou, lekker bezig hoor, schat. Yosemite was fantastisch. 2 dagen onwijs genoten. We staan nu op de rand van groen naar woestijn. We zeggen dag tegen dit natuurgeweld achter ons. Ja. En zien graag in de volgende vlog. Hoi, slaap!